Een heavy-duty werkkruk stofferen. Soms is het handig om in je werkplaats een paar krukken te hebben die je in hoogte kan verstellen. En nog handiger is om er één te hebben die je kan verrijden terwijl je werkt. Dus heb ik er 2 gestoffeerd. De kruk zonder wielen had geen gestoffeerde zitting en degene met de wielen is de basis van een trippelstoel waar we een nieuwe houten ronde plank voor hebben gemaakt. Als basis heb ik gebruikt een laag polypress van 6 cm. Dat is samengeperst schuim en is zeer stevig. Dat is ook nodig omdat er flink op gezeten wordt tijdens het werken. Daarbovenop heb ik een laag koudschuim SG40 geplakt om toch een zachte zit te hebben. Teken de cirkel uit aan de hand van de bestaande zitting. Het schuim ietsjes groter dan de zitting. Om het schuim soepel uit te kunnen zagen gebruik ik een polyetherzaag. Ik heb wat blokjes hout om het schuim gelegd om het schuim rond te kunnen draaien zodat de voet van de zaag de ruimte heeft. Dan plak je het schuim op de houten zitting. Lijm zowel het schuim als het hout in. Meet de hoogte van de zitting plus 1 cm naad aan de bovenkant plus 3 cm aan de onderkant om straks het leer op te spannen. Dek de zitting af met een laag dacron. Ik gebruik hier 100 grams. Dit plak je eenzijdig. Met een gelpen geef ik de gaten en de littekens aan op het leer die ik niet op de zitting wil hebben. Je ziet, het litteken is op de achterkant ook goed te zien en dat is een zwakke plek. Ik wil de cirkel 1 cm groter dan de zitting. Dat is dan de stiknaad. Maar in plaats van overal streepjes te zetten van 1 cm, gebruik ik een buigliniaal. Dan meet je de diameter op en zo kan je de pi berekenen voor je opstaande rand. Leer snijden langs liniaal met een snijmat eronder, maar met een goede scherpe schaar gaat het ook. Vouw de opstaande rand dubbel en geef het midden aan.
ik geschalmd. Hier komt de stiknaad van de opstaande rand. Stik nu de opstaande rand aan elkaar op 1 cm van de rand. Zet je steeklengte wat langer voor het sierstiksel. Vouw je stiknaad open en stik beide kanten door. Vouw nu de cirkel en geef aan 2 kanten het midden aan. Leg de opstaande rand onder en begin in het midden van de stiknaad met sierstiksel en in het midden van de cirkel. Hou altijd voor zover mogelijk het rechte deel onder. Zet vast met een paar steekjes. Zet ook de andere kant vast. Zo hoef je maar de halve cirkel uit te halen als je onverhoopt niet goed uit zou komen met stikken. Je kan nu gelijk de hele cirkel op 1 cm uit de kant naaien. Je ziet, de onderkant is recht. Zorg dat je de cirkel meebeweegt en de rand langs de rechterkant mee laat lopen. Ik laat het je ook vanaf de andere kant zien. Zoals je ziet kom ik goed uit bij het eerste gedeelte. Op naar de tweede helft van de cirkel. Gelukkig, ik kom goed uit. Ik zou een slechte beurt maken als dat niet het geval was, toch? Hecht aan en af als je weer bij het begin bent aangekomen. Zet je steeklengte weer wat langer voor het sierstiksel. Dit keer komt het stiksel alleen op de opstaande rand. De naad is naar één kant gevouwen aan de binnenkant.
Trek de hoes stapje voor stapje over het schuim heen totdat het helemaal aan alle kanten strak zit en de stiknaad in een vloeiende lijn loopt. Om de hoes vast te zetten gebruik ik in ieder geval gehoorbescherming, nietjes van 8 mm en een tekker met brede neus type 80 op luchtdruk. Mijn compressor staat op 6 bar. Zet de hoes in segmenten vast met een ophechnietje. Voor diegenen die het nog niet weten, dat is met 1 pootje in het hout. Draai je zitting om. Ben je tevreden? Ik duidelijk wel. Zet dan de hoes definitief vast. Kijk, was je nu niet tevreden, dan zijn ophechnietjes veel makkelijker te verwijderen dan definitieve nietjes. Heb je het hele rondje gehad? Snijd dan het overtollige leer af met een hobbymes en monteer de zitting op de kruk. Omdat de krukken toch in de werkplaats staan, vond ik het leuk om bij eentje een extra lapje te stikken waar een klein gaatje in het leer te zien was. Zonder om dat stukje leer weg te gooien, toch? En hier het eindresultaat.